Nou, ben ik veel in Europa te vinden en ga ik regelmatig naar Japan, Korea. Ik ben 2 jaar geleden afgestudeerd aan de opleiding modemaatkleding. Ik heb inmiddels al 7 wereldtitels op mijn naam staan. Onlangs ben ik uit Nashville gekomen en daar heb ik mijn 7e wereldtitel behaald. 2 weken terug ben ik nog een weekend naar Mallorca geweest en daar heb ik nog aan een hele grote groep les gegeven. Maar ik geef ook nog steeds les in Wolfga. Truck in her bare feet, slid on over to the middle seat. Baby, crack a window, crank that AC, high as it can go. Deze sport heet line dance. En dat denk ik bij line dance toch gewoon heel wat anders. Ja, dat klopt. Ik ben ook toen ik 7 jaar was, toen ik begon, ben ik ook echt country dansen begonnen. Alleen ik zeg, wij zijn ook altijd met de tijd meegegaan. Het ziet er fantastisch uit. Ja, bedankt. Ja. En hoe kan het dat je zo goed in worden best? Hard trainen, discipline en heel veel ervoor laten ook. From the Netherlands, 322 is Satu Ketelaper. En is het dan net hartstikke eng? Voor sapvolle mensen douchen mast? Ja, tuurlijk. Het blijft altijd eng, maar het is altijd wel mooi om uit je comfortzone te gaan. Deze jurk maak ik zelf. En ook omdat ik afgestudeerd ben in de mode, wil ik dat graag combineren met het dansen. En zelf dansjurken maken is eigenlijk leuk dat je in je eigen creaties kan dansen. Nou, ik werk er sowieso nog 10, 12 uurtjes werk ik nog wel naast in de week. En voor de rest concentreer ik me volledig op dansen. Geef ik les in zowel binnenland als buitenland. Maak ik choreografieën, maak ik shows voor anderen. Ja, dus ik doe er heel veel voor. 5, 6, 7, 8. Kick opzij. Uit, beneden, hoog en laag. Mijn naam Satu komt oorspronkelijk uit Finland. Mijn ouders hadden vroeger vrienden in Finland. En het is een Finse naam en het betekent sprookje. En het leuke daarvan is, in Indonesië betekent het nummer 1. Hoe is het mogelijk? Het hoort helemaal bij mijn leven. Ik vind muziek prachtig. Ik ben begonnen met trompet. Dat was al op 12-jarige leeftijd. Later ben ik met blokfluit begonnen en met violen. En op de volle latere leeftijd, ik denk dat ik misschien wel 60 weer. Toen ben ik met luchtharmonica begonnen. Maar ik vind het gewoon prachtig. Ik zou er net meer zonder kennen. Nee, dat is een heel wichtig pad van mijn leven. Altijd al. Music was my first love, and it will be my last. Van mij betekent het jongens laat de muziek vooral jouw wichtigste bezigheid, zeg maar? Ja, dat kan je wel zeggen. Dat ben natuurlijk ook andere dingen die ik doen mag. Oh, was je... Ja, zeker. Ja. Dat wacht op mijn vrouw ook wel eens even. Maar wat vindt je vrouw ervan dat je de hele dag alleen maar met de muziek aan de gang bent? Ja, dat zou je haar aan ik zelf wel vregen moeten, maar... maar die stiet er wel achter, ja. Jawel. Ja. Gelukkig wel. Was ik wel een probleem.
Ja, dan weet elke dag ruzie in de tent. Ja. Nou, dat hebben we net vaak nog gezien. Maar Alex, heb ik nog wat. Ik heb 2 hobby's. Dat is de Friese taal. Alles wat er maar niks is. En de muziek. En dat heb ik bij elkaar gebracht in wat ik boppen heb. Even een lochtmaatje. Dit is mijn museum. Ik ken haast van mijn levenswerk. Hier ben ik al heel lang mee aan het samelen. En zo stadig waar je laat hier zowat alle Friese muziek die het op papier uitkomen is, dus wat printen is. Je hebt een museum in jouw huis. Ja, zo is het. Precies. Ik ga een museum in mijn huis. En dat is dan, Fries muziekmuseum neem ik dat maar. Mijn grote hobby. Dat ik misschien nou wel 30 jaar in, misschien nog wel langer, maar begonnen ben. Dit heb ik geschreven. Friesland Jonk mijn Loekharmonica. Dus dat is mijn versjes uit die boekjes daar, die we krijgen zeggen. Die heb ik geschikt maken voor trekharmonica. Want je speel je zelf ook op de trekharmonica. Ik speel zelf ook op een trekharmonica, ja. Ja, En zo'n jou eens een stukje voor u spelen willen. tuurlijk. Zeker. Ja, dat doe ik wel even.